Van mensen opkomen waarvan de toekomst onwis is. Hier rond tafel 2 Friezen die het op eigen wijze opkomen voor een oor. Zij is Rudy Bouma, kreeg waarom van de Macedonische grens. Daar filmde hij vreselijke omstandigheden bij de groep wachtende vluchtelingen. En mijn oorgast die broekt Jilt kreeg als een middel om te helpen. Want Henny van Amerongen die stiep het mensen in een ontwikkelingsland maar een microkrediet. En het blijkt dat Friezen ongriezelijk royaal beelden. En ja, de meeste zelfs van alle Nederlanders. Goeiem. En welkom bij Bient op de dag dat Omroep Friesland zijn zelfstandigheid verliest. Voor het wetsvoorstel hebben gestemd 39 leden, daartegen 30 leden, zodat het wetsvoorstel is aanvaard. Dat betekent een einde aan de zelfstandigheid van Omroep Friesland. Hier we natuurlijk al wat verwachten, maar het is nu definitief vanuit de Eerste Kamer. Ja. Ja, ik de Biezebeek, collega en woordvoerder van de actiegroep voor het behoud van de zelfstandigheid. Ja. Vanuit het personeel dus. Ja, klopt. Nou, we wisten dit al een beetje, dat het rond ziet te komen, maar toch een tikje zwarte dag nog, zwarte rondzie. Het besluit is geen verrassing. Daar moeten we eerlijk in wezen, maar het is wel een zwarte dag. Het is een zwarte dag voor de omroep en ik denk voor heel Friesland. Nou, dus krijg ik even een slagje hoe de redactie maken. Hoe is de sfeer? Nou, net alleen nog Den Haag Ropnol van ja, de minste jermoeseel te merken wezen op de redactie. Maar vooral de facilitaire mensen, meewerkers, die zullen wel getroffen worden. En dat docht pine. En waar ben die facilitaire meewerkers? Kameramensen die wel hebben, maar ook de administratie. De acquisitie. Omroep Friesland is een groot bedrijf. En daar vallen aan zijn raken klappen. Ja. En wat gebeurt er dan maar die mensen? Nou, die komen op stritten. Heel simpel. En de grote gevaar is als die cluster er komt, zeg maar. En dan zullen we bijvoorbeeld een facilitair bedrijf ex-centraal regelen worden. Dat is nog net zoveel, ja? Dat moet nog uiteten worden. Dus dat is Drenthe, Greensloon en Omroep Friesland als één koepel. Correct. Ja. En die vallen weer onder de grote paraplu van de RPO. Dus het kan heel goed wezen dat dan een facilitair bedrijf, een centrum, ergens in Hilversum komt, waar dan zeg maar de cameramensen uit uitgestuurd worden naar de omroepen. Ja. Nou, dan krijgen we net meer ons eigen Friese cameramensen, maar krijgen we een Hollandstalige uit Hilversum. Ja. Nou maakt dat op te vangen wezen, want we kunnen al hier Nederlands praten. En toch Jerk een heel soort op de redacties van hoe je het wend of keren, die redactie krijgt er last van, omdat er een heel soort infrastructuur verdwijnen zal. Bijgelijks in de radiostudio werd een presentator zelf de DJ wezen had en dus minder live. Verschraling, zeggen ze dan. En daar zijn we zonder mis mee te krijgen. Maar allereerst wil ik toch wel even zeggen. Ik wil ook even uw harkes en sjoggers bedanken. En ook de vreun van de omroep. En wij zelf eigenlijk ook een beetje. Want zonder uw krewerjen gingen we nooit zo ver komen als we nou binnen. Ik doorhaast wil te zeggen dat als we net actie viert hier, dan winnen we nog volle meer van tafelvagen terug Den Haag, zeg maar, en ik wil toch Hilversum dan. We hebben meestal politici uit Den Haag die hier kwamen om te zeggen van wat gebeurt hier eigenlijk hier bij Omroep Friesland. Die wisten helemaal niet dat wij in de Friese taal uitsturen en dat wij sterk maken van die Friese taal. Dat we programma's hadden hoe de Friese cultuur moesten we al jaar opnieuw uitlezen. En dankzij zeg maar de acties, ik ga je toevallig nog het band checken om de pols. Uw taal, uw omroep, is nog wel Roelof hoe we bij de provincie hoe stien te roppen. Nou, de beelden die krijgt de zin. Denk erom. Daardoor wisten de meesten wat Omroep Friesland is en stien we weer op de kaart. Maar wat gaat opsmitten dan? Nou, dat zal ik niet vertellen. Dat had opsmitten dat de senator Hendrik ten Hoeven, van de onafhankelijke senatorsfractie, zeg maar, senaatfractie, die had een motie in Tjenjekin. En die gaat lang niet veel genoeg, maar die motie is wel ongenomen. En dat houdt in dat Omroep Friesland wel het recht krijgt, zeg maar, op een eigen medium adviesrie. En die houdt dan advies in bij gelijks, net alleen het onderstellen van een haatredacteur, maar ook of wij de taal goed behoortje, zeg maar. En dat wij genoeg geld hebben om de programma's te matchen die we matchen willen. Nou is er in je maar.
En er zit nog een ding in de moosje, dat is ook heel wichtig. Dat in het oerkoepelend orgaan, die RPO, daar krijgen wij als Omroep Friesland, als het goed gaat, een eigen portefeuillehouder. Nou, die portefeuillehouder, die moet echt zelfstandig wezen kunnen. Dat moet net in uw Drenthe wezen of in uw Gelderland die er even bij docht. Nee, dat moet het liefst een Fries wezen die echt weet wat Omroep Friesland budget. En dat is heel wichtig dat Sietske Poepjes, onze deputaire, die neemt aan zijn pongen met Jilt, mij naar Den Haag daar, naar Sanne Dekker, dat hij zei van, je extra yield krijg je hem nou van de omroep, maar wij willen bij Geleaks dat het advies van die mediarieën net meer een advies is, maar binnend is. Ja, ja. En dan ben we volle meer zelfstandig weg. Oké. Dan neemt, kijk al eventjes de deputaire. Er is toch echt wel wat kritiek op de lobby die op gang kwam naar Den Haag. Daar eigenlijk via Stalet. Eigenlijk pas nadat de Tweede Kamer al hoe die media werd besloten hier. Berend Bilkes, de oprichter van de Frun van Omroep Friesland, die zei er het volgende over. De lobby het in ieder geval wel wat bereikt dat er toch een soort van mediaraad misschien komt, dat weet ik al nog net. Maar het is natuurlijk wel zo dat wij constateren kunnen dat we het doel net helle is. En het doel is toch dat Friesland een eigen omroep heeft. En waarom? Dan veerden we heel dit. Wij hebben in Friesland de taal Fries en op die noemer mag je over zelfs wel een eigen omroep hebben. Dit zou Berend Bilkes. Dat is nog een vraag, Rudy. Ja, weer in een hechte gemeenschap hier in Friesland. Wat gaat het betekenen voor de programma's die Omroep Friesland maakt? Ja, nou, als je op dit stuit is Omroep Friesland eigen baas voor de eigen programma's. Wat zei Den Haag en wat we nou aanstaan de nieuwe methode. Je horen je onafhankelijke redactie. Je horen je zelfstandigens. Ja. Maar als ik in Jilt onverkeppelen is, dan kunnen we niet meer. Maar had je dan eens die beroemde dag hier in Friesland? Dat we het scootjesiel en het keertje... Ja, is al hier op één dag. Is één groot feest? Is één groot feest. Het is onzin om te zeggen van, dat gaat niet meer terug. Nee, want als zij het RPO, dat kun je maar reserveren. Dus dat kan je mooi in het boekje zetten en dat krijg je mooi clear. Maar een week later hebben we andere dingen. Ik werd het reetriden of voetbalwedstrijden of cultuurscootjesielen. En dan zeggen ze, ja, nou is je heel top. Nog je het Greens of nog je Drenthe even voor. Je kunt het wel krijgen, maar dan moet je hem extra betalen. En als er geen yield is, wat dan? Dan heb ik geen programma's. Ja, dit is dan wel een wat minder beeldensketst, hè? Binnen er ergens kansen nog? Ja, dat had die krijgt skets. De kansen binnen wel degelijk. En daarom is het een dwingend, een vriendelijk bedoeld... En heel aardig, ik. Maar wel een dwingend beroep op de provincie en de deputaire Sietske Poepjes. Te lang hebben wij die stille diplomatie gehad. Dat had te meer opsmieten. Sietske Poepjes had ik het ontnood ik zijn van ik ben drokdwaande en dat had ze gelijk aan. Ze zei, maar ik ben een briedende hin, die moet je het sturen. Het is nooit dat er wanne in haar opsteert. En dat ze nou een voest maakt naar Den Haag en dat we echt mee eerst kunnen komen. Nou, we zetten daar erop. Dit komt goed, dank u wel, Henk. Ja, dadelijk dan zorgen we wat de passie is van een koorlid dat meisjongt in de Matthäus-pension. En als we het erover hebben, dan geven we nou een fan van de Matthäus-pension. Maar we zullen eerst nog even ergens over hebben, ja, maar jouw genoegdoening. Ja, want een soort Friesen die stiep je mensen in ontwikkelingslanden. En dat doen ze zodat ze daar een toekomst opbouwen kunnen. En dat doen ze dan ook niet terug maar bakken miljoen erin te sturen. Maar dat doen ze in de vorm van een lening in het microkrediet. Met een microkrediet krijgen eerme mensen in ontwikkelingsland yield om een eigen onderneming op te zetten. Ze kunnen een lening aansluiten om bijgelijks een naaimachine, een winkel of ark te keepjen. Investeren in microkrediet kan bij Verskate Stichtings, ze neemt de microfinancieringsinstituten. Oiko Credit is daar een van en dat op het stuit 50.000 belizzers over de hele vraat. Een part daarvan komt uit Friesland, ongeveer 800. Het gaat om particulieren, bedrijven, gemeenten, instellingen en organisaties. Goed voor mijlkoor 13 miljoen euro. Oftewel 16.000 euro per belissing. En daarmee is Friesland de provincie dat in verhouding het meest belijvert in Oiko Credit. Ja, Henny van Amerongen, welkom. Je bent zelf een particuliere investeerder in dat microkrediet. Hè? Ja.
We zien een flinke bedragen voorbij komen. Ik geloof 16.000 euro gemiddeld. Dat doe je al 12 jaar lang. Is dat extra vol ongeveer? Of nee. Zo gek gaat het niet hoor. Nee, want dat zou geen doen zijn. Nee, je kunt gewoon heel klein beginnen. Wij lazen er toen over dat bestond. Ik dacht, nou, dit is gewoon een supergoeie organisatie. Hier willen wij wel wat geld in stoppen. En niet dat we toen heel veel hadden. Maar je begint zeg maar gewoon met 1 participatie van 200. En dat ga je steeds een beetje bijleggen. En we zijn ook een paar jaar geleden, hebben we 3 kleinkinderen. Hebben we ook elk zo'n participatie gegeven bij de geboorte. En dat bouwen we steeds een beetje op. En die van 8, die kan jou al heel goed uitleggen dat haar geld, wat zij straks mag gebruiken, nu al gebruikt wordt voor allerlei mensen die in armoede leven. En dat die nu daar al kleine zaakjes mee kunnen beginnen en daardoor misschien wel uit de armoede komen. Ja. En als zij dan 18 is, kan zij dat geld opvragen als ze dat wil. En dan kan zij misschien de rijbewijs ervan halen. Ja, want er zit nog wel een aardig rendement op. Dus opletten. Nou ja, het is zo'n 1,5%, dus het is niet heel veel. Maar wij doen het vooral voor het sociale rendement. Ja, maar wij krijgen nog maar 0,7 of zo. Precies. Ook, dus we hebben nu de wind in de zeilen. Dus ik zou iedereen Maar daar is het net om begonnen. Nee. En ik sprak nog even met de man van Oiko Credit in, de grote baas. En toen zei ik, hoe kan het nou dat die Friesen eigenlijk Savolle hebben? Hè? Dat ze Savolle, is dat nou omdat ze royaal binnen? Of ben gewoon ze heel toek? En willen ze volle mogelijk verzinnen? Wat denk je jou? Ik denk dat Friesen, die zijn in zekere zin gul, maar die zijn ook niet gekke Henkie. En die... Oh. Sorry Henk, sorry. Ik zou krijgen zeker, dan snijdt het mes om 2 kanten. Ja, maar gekke Henkie. Ik denk... Friesen die houden ervan dat mensen ook wat doen voor hun geld. Hè? Wij houden niet van zomaar geld geven. Er moet ook wat gebeuren. Ja. En dat gebeurt ook. Die ondernemers die moeten zelf actief worden. Wij gaan daar ook, denk ik, of de organisatie gaat er heel respectvol mee om. Zij moeten zelf wat maken van hun handeltje. Hè, ze krijgen er wel hulp bij. Dat vind ik ook heel mooi van Oiko Credit. Het is niet zo, we delen geld uit en gaan er wat leuks mee doen. Als het nodig is, wordt er geholpen bij een businessplan. Of geholpen, hoe ga je dat geld nou besteden en hoe kun je het ook weer terugbetalen? Ja. Want er moet wel met rente terugbetaald worden. Ja, dat is mooi. En dan zien we echt dat het echt gebeurt. Hè. We hebben het aanstaan over de vluchtelingen. En het is dus ik wel eens bedoeld om mensen een toekomst te jan in haar eigen loon. En dan kiezen dus een beroep beginnen. Zal ik even naar een filmpje zien van Freda. Die woont in Malawi. My name is Frida. I'm a graphic designer and a marketer by profession. I think microcredits are extremely important to a developing country like Malawi. I know a lot of people around me with big ideas but no capital to start the business with. If I was to get a big order and I needed to go around the country and produce advertising work and I didn't have the money to travel, it means I'd have to turn it down. So microcredit is extremely important. Ja, weer mooie beelden van Frida die vierde kind. Ik zou krijg die vluchtelingen in. Hij is vooral over Eritrea in Afrika, want in Syrië heeft dat natuurlijk net zo volle doel op dit stuit. Maar zorg je dat extra? Dat mensen daar volle meer een loon opbouwen kunnen als je dit krijgt? Ik denk dat het heel goed is om mensen in hun eigen land te helpen. Want wat je ook ziet, het gebeurt vaak bij vrouwen. Hè? 25% van de handeltjes wordt door vrouwen gedaan. Vrouwen zijn ook beter daarin dan mannen, eerlijk gezegd. Want die mannen geven het toch vaak voor zichzelf uit als ze wat geld gaan verdienen. En vrouwen geven het aan de gemeenschap. Die willen graag dat er scholen komen, dat de gezondheidszorg goed is. En dan zie je zo'n heel dorp daar vaak van opknappen. Maar accepteren die mooie dat dan? Dat er vooral die meer dominant binnen is? Nou, ik weet niet of ze dominant zijn, maar het blijkt gewoon dat vrouwen beter met dat geld om kunnen gaan. En dat de handel dan echt dat het lukt. Ja, en dat ze ook in groepen voor elkaar verantwoordelijk zijn. Dus het geld komt ook eigenlijk allemaal terug. Hè. Er blijft amper wat aan de strijkstok hangen. Ja. En wat betekent het nou aan van je? Want ik geloof net dat je witte onwaait het jouw, hè? Dat yield. Nee. Maar wat betekent het van je dat zo'n loon als Malawi in één keer opgroeit? Viel je daar persoonlijk dan nog wat mooi? Nou ja, als ik dan soms programma's zie, Oeganda is ook een voorbeeld daarvan, en Malawi ook, dat landen dan echt, dat je daar verbeteringen ziet ontstaan. En dat mensen daar wel aan het werk komen, dat die armoede, dat ze die achter zich kunnen laten. Ja. Nou, dat denk ik prachtig. Ik probeer in mijn eigen omgeving via Wijkpanel Binnenstad het hier wat leuker te maken. Dat je in je eigen omgeving hard werkt, maar ik wil ook solidair zijn met de wereld. Ja, maar dat is wel grappig, want ik zit dan ook in het Wijkpanel. Ja, daar ken je ook al van. Ja, het nog. Maar zou het dan het beter wezen dat je wolsjoggen
welk doel je bereiken met je yield? Nou, dat zie je ook wel, want je krijgt wel voorbeelden. Hè? Wij krijgen Oikovisie, dat is een blad, dat krijg je 1 keer per kwartaal. Je kunt op de website alles volgen. Dus je ziet al die persoonlijke verhalen wel. En het gaat echt in het klein. Er zijn ook wel coöperaties die ook geld krijgen. Maar het zijn ook hele kleine handeltjes. Mensen die gewoon geld voor 1 varken krijgen of voor 1 naaimachine. Nou, mooi systeem. Dat werkt. Nou, als Friesen uit ze toek binnen, dan investeren ze ek. We zullen nou oer en oren passie van jou, de Matthäus Passion. Ja, vind je leuk. Nou, goed opletten, want Peersen komt er weer aan. En een soort koren die ben daarom drokt waan, maar het oefening van die Matthäus Passion. Maar ja, waar zijn nou de mensen achter de stemmen van dat koor? Nou, van alle koren in Friesland had het Oratoriumvereniging in Bos het de langste Matthäus-traditie. En deze week stellen wij 4 koorleden aan je vaar. Ik ben Jan Ankersmit. Ik zit zo'n juggentje zo'n juggent op dit koor. Dus voor het juggentje hier werk ik dit hier mee. De eerste keer dat ik er weer dus in zo'n juggender. En bij mij weer altijd het verlangen om mij te zongen. Want de Matthäus jedde bij mij. Dat jij bij het verhaal van de Wieke van Peerske. Ik zit altijd in de kerken. Ik luister altijd en ik wil graag bij de Matthäus komen. Ik wil mij zongen, maar hoe kom je bij een koor? Het is voor mij eigenlijk altijd iets geweest van een stukje tarieling naar Peerske. Een stukje bewustwording weer krijgen van wij zijn met wandelen. Het duistere leven is heel druk. Je bent altijd wandelen met oren en die weken wil ik echt specifiek mij bewust tarieën zeg maar, op het Peerskefeest. En dat vind ik dan geweldig dat ik dat wankje en ik terug het Peerske verhaal, letterlijk de jongen, in de Matthäus. Eigenlijk maak ik het de hele Matthäus indrukken bij. Ik vind het een geweldig mooi verhaal, een maalkoor. Maar qua inhoud is het nummer 34. O mens, bewein dein Sünde groß. En waarom? Omdat eigenlijk in het verhaal ik het gevoel heb dat daar even het moment van rust is, van reflectie is. Namelijk reflectie op waar ben wij met wandelen. Want het verhaal gaat naar de gevangenneming van Jezus en in het tweede deel naar de kruisiging van Jezus. En dit is kijk op het kruispunt daarvan dat de mensen eerst eens bij zichzelf denken van waar gaat het eigenlijk om? Want het gaat eigenlijk om ons mensen die de zonde verjoend krijgen. En hier gebeurt iets met een man die eigenlijk alleen maar goed dienen heeft. O mens, bewein dein Sünde groß, dein Sünde groß. O mens, bewein dein Sünde groß, bewein dein Sünde groß. Daarom Christus seins Vaters Schoß, seins Vaters Schoß. Ja, de Matthäus Passion die wordt nijweeketisch, die enwaars die uitviert in een Martini-kerke in Bossert. Ja, een paar dagen geleden hier nog net één jaar van de Griekse plakje in Domeni. Toen zijn de vluchtelingen die liepen daar nou intensjes in jarmoedige omstandigheden. Alle jaar wachten ze op het moment dat de grens naar Macedonië weer open gaat. Nou, Rudy Bouwma, daar heeft er west een paar dagen. Er wordt omschreven als de hel. Is dat zo? Het zijn behoorlijke schrijnende situaties wat er momenteel in Idomeni afspeelt. Veel leed, uitzichtloze situatie voor de mensen die momenteel wachten bij het kamp tussen Griekenland en Macedonië. Ja, heeft het toch op die netvlies staan? Want dat is krek waarom, hè? Ja, als ik er weer over heb, dan krijg ik toch wel weer kippenvel. Je maakt echt wel veel mee tijdens zo'n week. En samen met vrijwilligers ben ik daar geweest en het is toch wel heel indrukwekkend. Ja. Daar is beelden maken, want u bent cameraman, hè? Dat is de reden dat ze er bist. En die mag weer zien litten. Nou, dat kunnen we even doen. از سوریه از آتم ترکیه با 15 روز نه 15 روز از آتم ترکیه رشته بحری را ماتن زره
أمارم بزوری خوب علمینه ملاب تکاف مکتب و تشکی بعلمن نه چادر مازن تنه نقنا بنیوه چادر تجاوه والله تجاوه هوا روزا سیه بارانده باوره گوش بیا چامور آره چامور و بخود دیتی تصویر کن Ja, laten we eerst even hoe dat plakje hebben, want deze beelden komen natuurlijk heel vaak wel naar je staan. Hè? Ja. Het journaal, ik ken haast net iets met de Sjen. Maar Idomeni, wat is dat voor plak? Ja, dat is een plaatsje tussen Griekenland en Macedonië. Momenteel is de grens echt gesloten. Ja, en er zijn heel veel vluchtelingen die zijn momenteel gestrand op het plekje Idomeni. Ja. En er zitten momenteel 14.000 vluchtelingen. Zitten momenteel opgepropt in een kamp dat zelf gemaakt is. Het kamp is behoorlijk uitgelopen met vluchtelingen en vrijwilligers. Ja, ik ben samen met Ramona Bronges en Andreas Strijker van de stichting Live for Lives ben ik daarheen gereisd. Ja, hebben gekeken hoe het daar was. En inderdaad ook een documentaire gemaakt van oorlogskinderen. Ja, maar dat wie de jenige reden of heeft je hoorde dingen die je nog? Ik heb ook samen met Hendrik de Kok, is een vrijwilliger uit Tilburg, heb ik daar ook bananen uitgedeeld aan kinderen. Ja. Ja, dat is toch het enige waar ze heel blij van worden van voedsel en toch een beetje het aandacht te geven aan de kinderen. Ja. Maar Rudy, dus je echt wel eens in documentaires dat slachtoffers haar oors gedragen voor de camera of als de camera uit is. Wat is die ondervinding daarbij? Nou, ik merk toch wel dat het toch anders is. Ik heb er nu echt met zelf tussen gestaan. Yeah. Ja, en je wilt niet weten in welke omstandigheden die mensen leven, echt. Kisten dan omschreeuwen, de geur en was het juist en hoe gaat dat? Nou ja, je ziet natuurlijk de beelden op een landelijke tv, zie je natuurlijk voorbij komen. Maar als je echt het kamp oploopt, dan ruik je gelijk de penetrante lucht van urine, afval, van alle luiers die liggen overal. En de laatste 2 dagen dat ik daar was, heeft het heel hard geregend. Het leek net alsof je onder de douche stond, zo hard heeft het geregend. Zo. En dan zitten die bandjes die... Al die kinderen die zitten daar met de ouders, die daar allemaal op het kamp. Ja, en dan eigenlijk loopt het water onder de tent door en dan maak je het schrijnend. Heb jij er niet zoiets van, ik leg die camera aan de kant, ik moet gewoon wat doen? Helpen? Ja, het probleem is gewoon dat het erg groot is. Dus je bent er samen met 100 vrijwilligers uit de hele wereld. Ik ben opgetrokken met een meisje uit New York die zich helemaal ingezet heeft, een paar weken. Ja, waar moet je beginnen? Ja, je weet het niet. Nee, vreselijk. En er komen 800 mensen per dag erbij. Dus het loopt helemaal uit de hand. En wat was nou met deze beelden berikken? Hoe moeten wij erop reageren? Nou ja, iedereen die ziet het op de landelijke tv. Maar ik wil toch mijn eigen gevoel erin brengen. En laten zien hoe die kinderen leven en momenteel. En, ik bedoel, ik ben zelf ook een gevoelsmens. Dus je wilt toch laten zien. En er wordt momenteel ook heel erg gesproken in Nederland over AZC's. Ik ben zelf ook in Witmarsum geweest bij een bijeenkomst. Waar de mensen zelf ook heel erg tegen AZC's waren. Ja. Maar pas als je er echt tussenin staat, dan merk je wat een gevoel die mensen hebben. En, jij snapt wel dat ze vluchten. Ja, als je hoort wat die mensen allemaal meemaken. Ja, ik bedoel, ik krijg er nu ook kippenvel van als ik erover praat. En, het is verschrikkelijk. En je wilt wel alle mensen gewoon de liefde te geven. En, ik bedoel... hoe zou je het zelf vinden als jij in een oorlogssituatie zou zitten? Zou je dan ook vluchten voor de oorlog? En hoe zouden de mensen in een ander land erop reageren? Ja, ik heb dat 4 dagen heb ik dat ondervonden in Idomeni. Ja, verhalen aangehoord van kinderen. Het is behoorlijk schrijnend. Ja. En die beelden, hè, want dus wat je terecht al even zei, dat doet het maar beelden worst toch helpen. Wat moet dat dan bij u? Wat moet er bij u gebeuren? Moeten wij een actie beginnen? Nou, je kunt in ieder geval een aantal vrijwilligers steunen met donaties. Dan moet toch echt wel meer tenten komen, meer fruit, voedsel, water. Ja, want er is geen echte organisatie momenteel actief in het kamp. Het zijn echt losse eilandjes van vrijwilligers. En die zetten zich echt, sommigen die zijn echt 24 uur per dag zijn die ermee bezig. Ja. Is er enige coördinatie of helemaal niet? Nou, weinig coördinatie. Er zijn wel groepen inderdaad met het uitdelen van soep en dergelijke. Ja. Alleen, het komt nu echt in het nieuws, maar het speelt eigenlijk al maanden in het kamp. En sommige mensen hebben al bij wijze van spreken al een maand niet gedoucht. Nee, zo weinig water en zo weinig voorzieningen zijn er in het kamp. En is die opdracht nou volbracht of kiezen we waarom? Nou het is een moeilijke vraag, want hoe gaat de situatie zich voortbrengen? Want je hoort nu ook mensen bijvoorbeeld door de rivier, dat is de huidige stand van zaken. Dat gisteren bijvoorbeeld de mensen door de rivier lopen om te ontsnappen buiten de grens om. Ja, en dan zijn ze toch door de politie in Macedonië weer teruggehaald. En dat is nu wachten op berichtgeving vanuit de Europese Unie, wat de oplossing is.
En voorlopig is er geen oplossing en staan die mensen allemaal te wachten. Nou Rudy, we sluiten hierbij af, want het programma is voorbij. Het is op, de gisteren nog wel hoe praten. En mensen kunnen ook nog naar die beelden. Wanneer staan die beelden online en waar? Vanaf komende maandag op frieslandactueel.nl op internet. Oké. Nou, dan kun je die indrukwekkende beelden zien letten. En bedankt voor je verhaal. Je merkt al je bedankt voor je verhaal. Succes. Pulstriden, hè? Maak je er een one van Poepkes? Henk, dat kist er wel. Ja, dit doe je het weer voor jou. Dank voor het zien. En ik wens je nog een hele mooie joen verder. Mooi. En ik moon kan jou in Bient genietje van een prachtige Matthäus Passion. Schitterend. Dat is het.